is geen Ljouwerter feestje. Het gaat om Friesland. We hebben de afspraak maken dat 50% van ons hoofdprogramma plaatsvindt in Ljouwert en 50% in de regio Friesland. Daaromheen zijn er nog heel veel initiatieven die met name in de rest van Friesland plaatsvinden. Het wordt een heel druk hier, maar dat hier zelf misschien al in de gaten. Wij hebben 27.000 hebben nou, dat is al een hele set achter ons. Ja. Dat hebben we wel georganiseerd, weer heel concreet. En dit is al een keer wat wolliger, vooral voor die Lietse gemeenschapppen, voor die Lietse dwarpen. Heel moeilijk om iets bijzonders te organiseren. Je hoeft net alleen nog te doen, maar het moet wel bij je bijkomen. Vanzelf kun je aan een website als stipe.nl of uw agenda kan helpen om te zien wat is er en kan ik erop aansluiten. Maar je bent vanzelf ook in die Lietse dwarpen, zeg ik zeggen, en wel hele mooie initiatieven. Als ik nou in Messelwees zag en dan maak ik die op mijn loftspul, hartstikke mooi. Dus dan kun je meer en uitbreiden en zulke soort dingen. Dus wat dat betreft hoeft niet elk dwarp dat uit te vinden, maar zie je elkaar op.